knokken, we gaan naar die ganzen stokken. Ik kan geen kikker van de kant afduwen, mijn handen zitten al weer in de kluwen. Ik verkoop alleen maar flauwekul, ze noemen mij een grote nul. Ik kan geen kikker van de kant afduwen, mijn handen zitten al weer in de kluwen. Ik verkoop alleen maar flauwekul, ze noemen mij, ze noemen mij, ze noemen mij. Ik kan geen kikker van de kant afduwen, mijn handen zitten altijd in een kluwen. Ik verkoop alleen maar flauwekul, ze noemen mij een grote nul. Ik kan geen kikker van de kant afduwen, mijn handen zitten altijd in een kluwen. Ik verkoop alleen maar flauwekul, ze noemen mij, ze noemen mij, ze noemen mij een Wim de Kranen met Ik kan geen kikker van de kant afduwen. Ik zou daar graag een paar bemerkingen bij maken. Ten eerste is dat dus een Wim die heel anders klinkt dan de Wim van vroeger. Maar ten tweede vind ik het wel gek dat jij na al die jaren een nummer op single zit dat niet van jou is. Dus dat ooit al eens een grote hit geweest is van Peter Koelewijn. Dat jij, zou ik zeggen, niet direct beter doet dan die versie van vroeger. En dan bovendien zit... Nee, je mag het tegenleggen als je wil. Ja. Maar bovendien zit het ja nog eens op de A-kant en op de B-kant. Is dat een soort luiheid of zo? Nee. Kijk, ik zal u daar een redelijke uitleg over geven. Ten eerste vond ik, het is een nummer dat wij al een paar jaar spelen live. Dus gewoon voor aanvullingen, programma. Wij vonden het dus een swingend nummer. We hebben dat enigszins aangepast, zoals merkbaar is. Hè? En nu, het gebeurt meer. Het gebeurt zeer vaak dat nummers gecoverd worden die... Ja, omdat zij net vroeger een hit geweest zijn, een grote hit geweest zijn. Anders doe je het niet. Een nummer dat geflopt is, dan ga je niet terug na zoveel jaar nog eens laten floppen. Maar je bent vrijwel zeker van een zeker succes als je een hit neemt. En waarom dat het nog eens op de achterkant staat, is heel eenvoudig. Ik heb namelijk nogal wat last op de radiostations, onze nationale zenders zal ik maar zeggen. Met het feit, als je twee goede nummers op de voor- en achterkant zet, dat ze de voor- en de achterkant draaien, en zo krijg je natuurlijk geen plaat van de grond. Mm-hmm. En dan hebben we het systeem bedacht, jongens, wat doen we daar nu mee? Oké, we nemen de live versie op de flipzijde. Dus ja, en nu is het enige wat ze draait, is altijd de kikker. Ja, het is hetzelfde, dus ze moeten wel, ze zijn verplicht van kikker te draaien. Het staat niet anders op. Ja. Nu, die Wim die nu anders klinkt dan vroeger, dat geeft wel eens problemen, heb ik horen zeggen, bij organisatoren. Ja. Die dan jou vragen en dan denken van eigenlijk nog de man van vroeger te hebben uitgenodigd, die ballades zong, daar met de gitaar kwam, terwijl het uiteindelijk een rockconcert werd. Ja, we zingen natuurlijk ook, het is ook kalmere nummers. Ik bedoel, popmuziek of rockmuziek is niet noodzakelijk swingende. Maar die kikker is toch iets dat En ik vind dat ook, kikker was er nodig om de mensen duidelijk te maken dat we dus inderdaad een beetje die richting uitgaan of zo. Ja, we willen graag terug een jong publiek of zo. Het is niet altijd plezant. Ik zou heel mijn leven niet in Schouwburgen willen slijten. Mm-hmm. Ik zou veel liever de baan terug op gaan. Zo.
dancing, steden en sans, bals of zo. Maar het geeft niet de indruk dat je nu niet goed weet of het is nog vis, nog vlees, welke richting. Wat is Wim de Kranen nu? Wel, we maken nu toch wel duidelijk nieuwe muziek. Vorig jaar was dat nog een beetje een zoekwerk of zo, maar het begint zich stilletjes aan toch vast te leggen, vaste vormen te krijgen. We weten nu toch al waar we naartoe gaan. Dus met het nieuwe materiaal, dat komt zo. We kijken eens even naar de Wim de Kranen uit de vroegere jaren. Ja. In 1980 zat jij bijvoorbeeld zonder benzine op de autobaan. Dat is een fragment uit Hittering. En dan in 1976 was er de special, oogappel, oogstappel. En daaruit uiteraard Rosanne en Beb die Beloem Petua.